Ziekenhuis en medisch specialist lijnrecht tegenover elkaar. Het ADRZ wil dat de specialist per direct stopt met werkzaamheden voor eigen kliniek. En verder in deze Zeeland nu. Noodgedwongen in een gewoon huis en alleen nog duurzame gehaktballen. Goedenavond. Ziekenhuis ADRZ wil dat plastisch chirurg Hans-Pieter van Not per direct stopt met werken voor handzenuwcentrum Hens in Goes. Daarom diende vanmiddag bij de rechtbank in Middelburg een kort geding. Het nieuwe handzenuwcentrum zit op nog geen 3 kilometer van het ziekenhuis en daarom ziet het ADRZ het als concurrentie. Want de chirurg werkt voor zowel ADRZ als het handzenuwcentrum en daar is het ziekenhuis het niet mee eens. Volgens het ADRZ is het handzenuwcentrum een directe concurrent van het ziekenhuis en brengt het de financiering in gevaar. Doordat patiënten zich laten behandelen bij dit nieuwe centrum en niet bij het ziekenhuis, vreest het ADRZ dat het niet kan voldoen aan de prestatieafspraken met zorgverzekeraars. In die afspraken wordt onder meer vastgelegd hoeveel behandelingen een ziekenhuis minimaal moet uitvoeren. Met het handzenuwcentrum als concurrent bestaat het risico dat deze zorg in de toekomst niet meer wordt vergoed aan het ziekenhuis. Bij de rechtbank in Middelburg staat collega Eva van der Welen. Eva, je hebt deze zaak de hele middag gevolgd. We hoorden net al over concurrentie. Hè? Maar waarom wil het ADRZ nog meer dat Van Not stopt met zijn werk voor het handzenuwcentrum? Ja, Van Not is ook werkzaam voor het ADRZ. En dat is een van de punten waarom het ziekenhuis er niet blij mee is. En het ziekenhuis geeft ook aan dat ze het graag van tevoren hadden geweten, zodat er afspraken gemaakt konden worden. En het ADRZ geeft aan dat Van Not het uiteindelijk wel doorgaf. Maar ja, dat dat wel erg kort dag was. En toen was was Hens eigenlijk was het er al. Dus daar is het ziekenhuis niet blij mee. En wat zegt Van Not daar zelf over? Ja, in eerste instantie was hij heel erg verrast dat het ADRZ met een kort geding kwam. Ja, hij dacht dat wat hij deed gewoon mocht en dat er afspraken gemaakt waren en dat hij gewoon aan de slag mocht gaan bij Hens. Ik heb de advocaat net gesproken en de advocaat zegt na de zaak dat hij echt heel erg teleurgesteld is hoe het verloopt en hoe het ziekenhuis erin staat. Ja, het is dus een kort geding hè, vanmiddag. Hoe gaat dat nu verder? Ja, de rechter heeft beide partijen nog gevraagd om tafel te gaan of dat ze er toch niet onderling uit konden komen. Maar het ziekenhuis heeft duidelijke punten. Van Not moet eigenlijk gewoon helemaal uit Hens. En Van Not heeft zijn eigen punten en ja, ze komen er samen niet over uit. Dus nu is het op 20 augustus dat de rechter met een uitspraak komt. Eva van der Welen, dankjewel. De gemeente Sluis gaat delen van de voormalige kostschool Het Hoompje met spoed slopen. Na de verwoestende brand van deze week. Zo moet voorkomen worden dat de brand opnieuw opflakkert. Brandweerlieden kunnen het pand nu niet in omdat muren instabiel zijn. Zo is het dak inmiddels ingestort. En ook wordt de weg beter vrijgemaakt voor brandweervoertuigen. Die kunnen door de dichte bebossing nu niet dichterbij komen. Op tientallen plekken op de Kop van Schouwen worden vandaag en morgen waarschuwingsborden neergezet om te informeren over brandgevaar. Op de borden staat de tekst Think like a firefighter, met daarbij 4 dingen waar je echt op moet letten als de natuur zo droog is als nu. De informatie komt te staan bij vakantieparken, bij strandovergangen en ook bij fietsverhuurlocaties. De afgelopen jaren is het aantal standplaatsen voor woonwagens in Zeeland afgenomen. En dat is opmerkelijk omdat veel gemeenten juist inzetten op uitbreiding. Maar dat verloopt traag, tot frustratie van mensen die al jaren op een plekje wachten. Dit is de familie Mentzij uit Hulst. Vader Piet, moeder Nicole, dochter Francine en schoonzoon Kevin. Ze wonen allemaal in een gewoon huis. Maar hun grote droom is om hier te wonen, op een woonwagenkamp. Maar die droom lijkt nog ver weg. De gemeente die zegt, ik heb toch een mooi huis, maar je kan een mooi huis hebben, maar ik voel mij daar niet fijn in. En huis zit echt opgesloten, vind ik. Piet werd geboren in een wagen. Hij woonde ruim 25 jaar op verschillende kampjes. Heel fijn was dat. Je hebt veel meer vrijheid, vind ik. Maar toen hij een gezin stichtte, ging hij noodgedwongen op zoek naar een woning. En dus groeide dochter Francine op in een gewoon huis. Toch zit het reizigersbloed ook in haar. Wij zijn een grote familie. Ja, ze komen eigenlijk allemaal van het kamp af. Dus dan kwam ik vroeger heel vaak.
Want dat is gewoon het fijnste. Francine kwam op de wachtlijst terecht voor een plekje op een van de woonwagenkampjes in de gemeente Hulst. Maar vervolgens bleef het stil. Daar hoor je eigenlijk niks van. Dus volgens mij zijn ze er helemaal niet mee bezig. Toch heeft de gemeente Hulst wel degelijk uitbreidingsplannen. In totaal worden er 5 extra standplaatsen gerealiseerd, waaronder 2 plekjes hier, aan de Camillestraat. Hier zou die plaatsen kunnen komen. Ja, dus hier. Zo. Ja. Hier is plek zat zo. Piet blijft hopen dat hij als geboren reiziger ook zijn laatste adem mag uitblazen in een huisje op wielen. En aangeschoven is verslaggever Mark van Leijden. Mark, we hebben hier bij Omroep Zeeland al vaak reportages gemaakt over die uitbreidingsplannen. Maar dat loopt dus behoorlijk stroperig. Ja, veel gemeenten hadden tot 2018 een uitsterfbeleid voor woonwagenkampen. Maar dat moest op last van het College van de Rechten van de Mens worden aangepast. Die vonden het namelijk discriminerend. Het duurt nu toch wel weer lang voordat er wat gebeurt. We zitten inmiddels in 2026 en dat frustreert de woonwagenwoners, dat horen we net ook, die soms noodgedwongen in een huis moeten wonen, terwijl ze liever in een woonwagen zouden willen wonen. Ja, we zagen die familie uit het filmpje die zei, we hebben het idee dat de gemeente Hulst heel weinig doet. Klopt dat ook? Hulst heeft wel degelijk uitbreidingsplannen. Er worden 5 extra standplaatsen gerealiseerd. Dat duurt echter wel langer dan zij hadden gedacht. Want dat heeft ook weer te maken met procedures, ambtelijke molens, maar ook door de drukte op het stroomnet. Nu is de verwachting dat die 5 extra plaatsen in 2027 gerealiseerd gaan worden. Ja, als je het nou eens Zeeland breed bekijkt, volgens al die plannen, hoeveel extra plaatsen zouden er dan in totaal bij moeten komen? Een aantal gemeentes in Zeeland heeft ervoor gekozen om 19 extra plekken te realiseren. Nou, dat zijn onder andere Hulst, Terneuzen, Sluis, Vlissingen en Tholen. Die zijn daar het meest concreet in. Maar dat zal toch weer niet heel snel zijn, geven ze ook wel aan. Vlissingen zegt bijvoorbeeld dat de komende 5 tot 10 jaar bijvoorbeeld standplaatsen gerealiseerd moeten worden. En dat heeft weer allemaal te maken met het zoeken en vinden van locaties, maar ook het vinden van geld. Dankjewel, Mark van Leijden. Woningcorporatie Clavis belooft nu toch echt snel aan het werk te gaan met de schade die is ontstaan na een explosie bij een flat aan de Vondelstraat in Terneuzen. Een half jaar na de schade, of liever gezegd na de explosie, is de schade nog steeds niet hersteld. Er zijn ruiten gesneuveld, de pui is ontzet en er moeten nieuwe binnendeuren geplaatst worden. Dat herstel gaat alles bij elkaar zo'n €40.000 kosten. Voetballer Wout den Engelsman uit Sint-Anneland heeft een zware knieblessure opgelopen. De 22-jarige den Engelsman speelde jarenlang voor Hoek. We zien hem hier op deze beelden ook nog scoren voor Hoek. Maar hij verkaste deze zomer naar Spakenburg. En daar heeft hij tijdens een oefenwedstrijd zijn voorste kruisband afgescheurd. Hij kan nu het hele nieuwe seizoen niet meer in actie komen. Een biefstukje of een gehaktbal bij de stampot. Bij Zorggroep Ter Weel met zorgcentra in Goes en Rijmerswaal ga je die steeds vaker in de plantaardige versie tegenkomen. Ook de keuken van de zorggroep gaat mee in het streven naar meer duurzaamheid. En dat leidde zelfs tot een geheel nieuw recept. Meneer, u zit aan de pasta bolognese. Is het lekker? Heerlijk. Ja, het smaakt goed. Ja, ik ben nu net even gehinderd natuurlijk, maar het is heel voor mij wel lekker te eten. En het eten bij Zorggroep Ter Weel in Goes is grotendeels plantaardig. Wat bent u aan het maken? Ik maak een plantaardige bolognese saus. En wat is hier plantaardig aan? Er zit natuurlijk, zoals het al zegt, geen vlees in. Het is 100% plantaardig. Dus we maken gebruik van plantaardig gehakt. En we voegen, om het eiwitgehalte toch op peil te houden, voegen we linzen toe. De zorginstelling is al langer bezig om op verschillende vlakken duurzaam aan de slag te gaan. En daar hoort ook voeding bij. Het is belangrijk om toch ook ons steentje bij te dragen aan verduurzaming. En eigenlijk komt het voort uit het feit dat wij het bronzen certificaat willen halen van de duurzaamheidsthermometer. En dat is een certificeringsinstrument wat ons helpt om onder andere qua voeding te verduurzamen, ook op allerlei andere vlakken. Ter Weel wil dit jaar nog naar de helft plantaardige voeding. En in 2030 naar 60%. Maar het vertrouwde stukje vlees helemaal afpakken van de bewoners gaat de zorggroep te ver. De uitdaging is natuurlijk dat je wel overgaat en dat je alles aanpast en verandert, maar dat je toch de essentie vasthoudt van de goede smaak, hoe het eruit ziet. Dat de bewoners er eigenlijk niks van merken,
Maar stiekem eigenlijk dan wel meer naar plantaardige eiwitten gaan in plaats van dierlijke eiwitten. Want dat is eigenlijk wat we met z'n allen weten dat we meer moeten gaan doen. Minder vlees, minder kaas, meer plantaardig en peulvruchten. En ook die nieuwe schijf van 5 adviseert dat. Ik doe er wat wortel in. Paprika. En champignons. En u heeft dit gerecht ook eigenlijk zelf bedacht. Hoe zit dat precies? Eind vorig jaar werden we uitgenodigd door de organisatie uit Rotterdam, Nieuwe Nassen, om deel te nemen in het project Meer plantaardig in de zorg. Het Nieuwe Nassen is een initiatief om aan de slag te gaan met duurzame voeding. En dat de chef-kok voor pasta bolognese koos voor een plantaardige variant is geen toeval. Pasta bolognese is een geliefd gerecht bij ons in het huis. En ja, het is makkelijk aan te passen. Door de ingrediënten te vervangen door andere ingrediënten blijft het toch nog herkenbaar. Proeft u daar wat van? Nee, daar proef ik niks van. Geen extreme hitte vandaag in Zeeland, wel een lekkere zomerdag, zeker aan zee. De temperaturen lagen tussen de 23 en 25 graden in Zeeland. En die temperaturen die gaan de komende dagen weer oplopen. Morgen zeker 24 graden. En dit weekend stijgt de temperatuur door tot 30 graden. Na het weekend wordt voorzichtig een regenbui voorspeld. En meer nieuws uit Zeeland is ook te vinden op onze andere kanalen. Op onze website onder meer het verhaal over boomstamkunst in Burghaamstede. Deze kettingzaagkunstenaar ging met deze boomstam aan de slag en maakte er een iconisch beeld van. En kijk op onze site wat het uiteindelijk is geworden. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu, maar morgen zijn we er weer met een nieuwe editie vanaf 5 uur 's middags. Nog een fijne avond en tot dan.